Goedemorgen, ik ben Julius Jaspers en ik ben op zoek naar Vlaamse kost aan de Vlaamse kust. Ik ben vanochtend extra vroeg opgestaan om eens te proeven van het vissersleven. Hier op de Vistrap, een openluchtmarkt in Oostende. Goedemorgen Christel. Goedemorgen Julius. Wat ben je er alweer vroeg bij joh, de hele stad slaapt nog. Als vissersvrouw kan ik hier moeilijk ten uit mijn bed komen niet. Dat gewoon niet, schatje. En? Ja, het gaat heel makkelijk hè? Ah ja, tuurlijk. Dat is verse garnaal, hè. De garnaal is geen 12 uur geleden gevangen. Maar ze zijn gekookt. Die worden gekookt aan boord van het schip, dus in zeewater en met zout. Ieder schip heeft natuurlijk zijn eigen manier, maar de ene schip doet er wat meer zout bij dan het andere schip. Dus het ene schip heeft een andere smaak dan het andere schip. Inderdaad. Oh, nou, dat moet ik eens even proeven. Ja, maar nee, Julius. Nee? Je zit hier gekomen voor te werken, toch niet voor thee? 8 kilo's 200. Is dat goed? Een beetje keuze voor iemand aan? Julius, die gaat dat schoonmaken voor u. Christel, dat kan jij veel beter. U wil dat Christel het doet. Snijden juist achter zijn kiel. Voilà, zijn kop in een apart zakje, Julius. En dan moet je natuurlijk vragen of dan die mensen nog iets willen van Ja, ons. natuurlijk. Ik ben al lang niet klaar. Oké. 5 euro de kilo wordt 14,98. Ja. Ik heb hier een zakje wijting. Voilà, zeg. Moet maar zeggen wanneer dat klaar is, Julius. En ik ga toch om niet. Ashrakilo, kenzero. De best zolle. Ik begin nu gewoon een stukje Arabisch te praten. Wat moet een vissersvrouw nou kunnen? Goed kunnen babbelen. Nou, dat zie ik hier, hè? Aan mijn tong zal het niet lijden. Zand aan de Arabieren verkopen. Natuurlijk wel producten kunnen zijn. Dat wij zeggen, je moet natuurlijk weten wat hij verkoopt. Ja, precies. Nee, ja? Ja, het is een hard vak, hè? Hard beroep. Ja, dat wel. Hè, ja. Dus dat is natuurlijk geen pralinewinkel en geen parfumerie. Allee, bedoel, ja. Ik zeg, om 6 uur ben ik hier. Hè. Elke dag. Elke dag. 7 dagen. Behalve als het stormt natuurlijk. Hè. Als het 7, 8 Beaufort is van het noordwesten, En dan heb je geen vis meer. dan kunnen wij niet uitvallen, Nee, dan hebben we geen precies. vis. Nee. Kijk, voilà. Zo, Geweldig. voilà hè. En mag je dat afrekenen, hè Julius? 12 euro. Maar ook het wat hoeveel je haalt? 12 euro. Ja. Meneer, 12 euro alsjeblieft. Ik pak nog even een tas voor u. Je is nog jobstudent, hè? Ja, Julius. Christel. Ja, nou goed je best gedaan. Je hebt een beetje gewerkt. Ja. Je mag je nu ook het wel aan, hè? Maar haar nou eens eten. Oh. Allee. Ik ben heel benieuwd. Oh, wat lekker zeg. Wat een heerlijke garnalen. Dat is een luxe, hè? Dat is de koningkat daar. Je mag zeggen harnaal, niet, Julius? Haarnozen. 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 Wasje haarnozen. Verse haarnozen.